E agora, nós estamos seguindo com a senhora Linda Criens, que apresentar o poema Moedertaal, na Ulandes. Tradutor está Profesor Pieter Muysken. E mestre remarca que o Profesor Pieter Muysken está ganador do prestigioso Premio Spinoza. Ela ha sido investigação riba terreno de idioma nang de minoria, entre outro papiamento e idioma nang de Injang, a la vez de Zuid-Afrikaans. In English, this work has been translated by Pieter Muysken, the recipient of this prestigious Spinoza Prize for his research in the field of minority languages, especially Papiamento, several indigenous and South African languages. Moedertaal. Meer dan 6000 talen zijn er in de wereld, de meeste van een minderheid. Maar jou, Papiamento, heb ik het dichtst bij mijn hart. In jou juist kan ik terecht voor de allerfijnste details die klinken als muziek, toon en melodie die misschien in andere talen niet bestaan. Meer dan 6000 talen zijn er in de wereld. Maar mijn moedertaal, die liefdevol mijn vader en moeder me met de lepel hebben ingegeven, die houd ik meest in mijn hart vast. Meer dan 6000 talen zijn er in de wereld, maar in het Papiamento schrijven we literatuur. In het Papiamento vertalen we de wereldliteratuur, om onze moedertaal ginder hoger op te tillen. Zoals een boer op het land niet alleen maïs plant, maar ook zoete aardappels, papaya, zuurzak en kalbas om morgen verscheidenheid te oogsten. Zo moeten wij ook elke taal koesteren en beschermen die in de wereld bestaat, al is het van de piepkleinste minderheid de taal. Thank you, Linda Criens. Bedankt.